Ik ben Wilfred Groeneveld. Ik werk bij RIBW KAM als manager ICT. Vanuit die hoedanigheid ben ik eindverantwoordelijk voor het technisch beheer, het functioneel beheer en de business intelligence. Bij RIBW KAM begeleiden wij mensen met een psychische kwetsbaarheid en dat doen we op 34 locaties met 620 enthousiaste collega's. Eind 2020 verliepen de Microsoft-contracten met betrekking tot licenties. En samen met SoftwareOne zijn we gaan kijken wat zou dan een mooie constructie daarvoor zijn. Een onderdeel van onze aanpak is om de organisaties ook te toetsen op de non-profit status binnen Microsoft. De aanvraag is hiervoor ingediend en dat heeft ertoe geleid dat zij daadwerkelijk voor de non-profit status in aanmerking komen. Met deze status hebben wij een kostbesparende prijzen kunnen doorvoeren in ons 365 Simpel contract. De afgelopen jaren zie je toch een verschuiving in werkzaamheden. Onze medewerkers doen hun werkzaamheden bij de cliënt zelf. Hiervoor deed je dat in een traditionele kantooromgeving met een firewall. Nu ga je met je Surface naar de cliënt toe, daar doe je werk. Dat brengt uitdagingen met zich mee op het gebied van continuïteit en cybersecurity. Omdat ze nu steeds meer gebruik maken van Office 365 is het belangrijk om na te denken wat gebeurt er met mijn data en welke risico's loop ik daarbij. Het retentieniveau binnen Microsoft is beperkt en hierbij hebben we gekeken om dat uit te breiden middels een backup oplossing. Hierbij hebben wij onze managed backup dienst Backup Simple aangeboden. En vervolgens is hier positief op gereageerd en hebben we dit geïmplementeerd bij RIBW KAM. De volgende uitdaging bij RIBW KAM was het thema cybersecurity. Hierbij hebben zij gekozen om de security vanuit Microsoft aan te schaffen. Defender voor Office 365 en Defender voor endpoints. Wij hebben RIBW KAM geholpen om dit te implementeren volgens de best practices van Microsoft. En nu zijn we bezig met de onboarding voor onze managed dienstverlening Managed Security. Middels deze diensten sluit de klant in feite enkel een service level agreement af. En alle randzaken en implementaties en dergelijke die zijn onze verantwoordelijkheid. De samenwerking met SoftwareOne en met Thierry is voor ons als organisatie van grote toegevoegde waarde. De samenwerking verloopt heel erg goed en ik ben van mening dat Thierry altijd met ons meedenkt op een proactieve manier. En natuurlijk wel gesteund door een behoorlijke batterij aan technisch specialisten binnen SoftwareOne. Vanuit mijn oogpunt is SoftwareOne zeker een aanrader voor soortgelijke organisaties die tegen dezelfde knelpunten en issues aanlopen.